De Maatwoude heeft een zeldzame locomotief gekregen van het Oorlogsmuseum in Overloon. Vrijwilligers zullen hem hier restaureren. De onkomst van de locomotief wie een lietsfeestje. Hij riet hier als tram NS 164, kwart na de Tweede Wereldoorlog. En nu is het gevaarte van Saint-Anton in onderdelen weer om. Dit is een hele bijzondere dag voor ons. Niet alleen dat de tram terug is gekomen, maar dat wij in staat zijn geweest om zo'n object hierheen te halen. En we worden benijd door vele anderen, want die trein heeft natuurlijk niet alleen in Noordwolde gestaan. Die heeft van Steenwijk tot aan sommige gevallen Donkerbroek, Gorredijk en aan de andere kant Oosterwolde gereden. 2 sokkerlocomotieven vervieren benamen Rotan Meubels. Het stuk historisch erfgoed is maken in Engeland voor het D-Day-strand. En het een rieke geschiedenis. Dat de tram waarom is, moet er een plan maken worden. De locatie moet daar ook aan bod komen. Er zijn een aantal locaties die heel logisch zijn. En dat is onder andere het tramstation. Dus ik ga er eigenlijk vanuit dat dat soort locaties dat die onderzocht gaan worden. Wat het safir is, moet er heel wat dienen worden. En zonder motor zal de tram nooit weer zelfs rijden. Het ding moet behandeld worden. Dat wil zeggen, hij moet gestraald worden. Dan wordt hij met de hand geschilderd, zo ging dat vroeger ook. En als hij één keer klaar is, dan moet hij geassembleerd worden. En dan komt hij bij het station te staan. Ja, dat is een hele klus, hè? Het is een hele klus. Ze willen de locomotief kleer hebben voordat Takkemier de 4e bevrijding viert wordt.